Hoi, ik ben Tom Lassing. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. En dan met name naar de 8 9 mei festiviteiten. Het is namelijk zo dat Poetin, en daar heb ik gisteravond ook al een video over gemaakt, die wilde heel graag een staakt het vuren. Zelensky zegt, dat trappen we niet in, want jij wil feestjes vieren en dan moeten we maar stoppen met vechten. En als wij iets doen, dan val je wel gewoon aan. Daar beginnen we nu niet meer aan. Je kan of een wapenstilstand krijgen die gewoon 30 dagen duurt, of niks. En nu is het zo dat Poetin wil een aantal buitenlandse leiders wil die uitnodigen in Moskou voor de grote parade. En die grote parade is nu eenmaal een legitiem doel, want er zijn allemaal soldaten. En ja, Rusland heeft recent een stad aangevallen, gewoon midden in de stad, midden in het winkelende publiek raketten in laten slaan. En dat moet maar kunnen. Maar als je dan een militaire parade in Moskou hebt, dan zou Moskou veilig moeten blijven. Nee, dat moet zo niet zijn. Dus hoe dan ook heeft Poetin een heleboel luchtafweergeschut naar Moskou gehaald. En ik zei al, ja, dan heeft eigenlijk Zelensky twee keuzes. Of je valt Moskou aan en dan is het puur een beetje trollen. Of je zegt, ja, ik zeg dat ik het aanval, maar ondertussen ga ik die gaten die overal gevallen zijn, die ga ik benutten. Nou, en dat is afgelopen nacht gebeurd. Er zijn heel veel drones naar de Krim gestuurd en die konden vrijwel allemaal ongestoord doorvliegen. Natuurlijk, er was wel wat afweer, maar dat is met name ouderwets geschut. Dat zijn mitrailleurs die aan het schieten zijn. Maar de raketinstallaties, die zijn er niet meer. Die zijn naar Moskou gestuurd. Ja, dat geeft dus hele mooie kansen voor Oekraïne. Ondertussen heeft Zelensky al laten weten, van, ja, militair gezien denk ik niet dat wij als Oekraïne zijnde de Krim terug kunnen veroveren van Rusland. Nou, dat betekent niet dat ze het niet meer zullen krijgen, maar er zal dan iets moeten gebeuren. Dan zal Rusland het zelf moeten opgeven. Nou, dat kan nog wel. Hè, dat Rusland zegt van, nou ja, wij gaan gewoon weg. Of dat uit een deel van Oekraïne is, of uit geheel de Oekraïne, inclusief de Krim. Ja, dat zal allemaal moeten blijken. Maar dat zou kunnen gebeuren. Rusland heeft het zwaar. De olieprijs is onder de $60 gekomen. De olieprijs voor Russische olie was al onder de 50 en zal daar nog verder onder komen. Want ja, waarom wil je Russische olie met alle risico's die erbij zijn, als je de gewone olie al voor bijna dezelfde prijs kan krijgen? Dan wil je die risico's niet hebben. Dus Rusland heeft nu echt een inkomenprobleem. Want ze zijn ongelooflijk afhankelijk van met name de olieprijs, de olie-export. En dat ligt nu op zijn gat. En dat komt puur door die olieprijs die zo ongelooflijk laag is. Die is lager dan voor 2022. Dus heel die oorlog heeft er nu helemaal geen impact op die olieprijs. We zijn gewoon hartstikke laag. En dat heeft voor het budget van Rusland een enorm gevolg. Het tekort is 3 keer groter dan dat ze eerst bedacht hadden. En dan praten we echt over veel geld. En ja, dan op een gegeven moment is het geld gewoon op. En nu is het al zo dat de Russische inwoners, die gaan gewoon merken dat hun welvaart omlaag gaat. Dat moet wel. Nou, er is geen geld meer voor infrastructuur, voor onderhoud, dat soort zaken. En je zal zien dat er straks ook minder geld is voor uitkeringen en andere punten. Er is een tekort aan mensen in Rusland. De banen kunnen niet vervuld worden. Dat komt mede omdat natuurlijk miljoenen Russen gevlucht zijn of op vakantie zijn. Er zijn echt opmerkelijk veel Russen op vakantie in het buitenland. En dat is niet nieuw. Sommige mensen zijn al 3 jaar op vakantie in het buitenland. Sommige van die Russen. En dat is natuurlijk ook puur uit angst dat ze opgepakt worden en het leger in moeten. Dus die mensen hebben gewoon een permanente vakantie. Als je je dat kan veroorloven, ja, dan ga je dat doen. Zie je met name natuurlijk de rijke Russen die dan of hun kinderen al weggestuurd hebben, of zelf al in het buitenland verblijven. Maar het gaat dus niet goed met de Russische economie. Op een gegeven moment zal het dan zo erg kunnen worden dat de staat het niet meer trekt. Nou, dat kan voor Oekraïne een positief punt zijn, want op dat moment zal je dan zien dat Rusland een keuze moet maken. En het zal voor Rusland zo zijn, als ze die oorlog stoppen, dan hebben ze ineens weer 1 miljoen mensen die aan het werk gezet kunnen worden. Die kosten dan geen geld meer, maar die leveren geld op. Nou ja, het is de hoop
dat het moment gaat komen dat het uiteindelijk de beste keuze is voor het regime in Moskou om dat te doen, omdat het anders dan volledig in de soep loopt. Maar zoals ik al aangaf, het is niet duidelijk wanneer dat dan gaat gebeuren. Dat kan zijn over een paar weken. Het kan ook zijn dat dat nog jaren voort kan duren. Als we kijken naar Noord-Korea, hoe arm dat land wel niet is, en toch blijft het voortbestaan. Dus het is ook een punt van ja, hoeveel opstandsbereidheid is er bij de bevolking. En in Noord-Korea is die ongelooflijk laag. Nou, dat is terecht, denk ik, want als je ziet hoe dat regime er bovenop zit, dan op het moment dat je daar protesteert, dan ben je er gewoon geweest. Ja, en Rusland is natuurlijk niet heel veel anders. En je ziet dus echt al dat de staat daar het behoorlijk onder controle heeft. Alleen als het leger op een gegeven moment zegt van ja, maar dit doen we dus niet meer, nu houdt het op. En je ziet dan dat legereenheid na legereenheid dat gaat doen. Ja, dan kan er wat veranderen. Want de enigen die in Rusland verandering kunnen brengen zijn onderdelen van het regime. Als die zeggen van ja, nu is het voor ons over en uit, ja, dan valt het. De bevolking heeft die kracht niet. Maar bijvoorbeeld het leger wel. Ja, vooralsnog gebeurt dat niet. Deels omdat natuurlijk dat leger niet echt meer bestaat. Het oude leger is verdwenen. Natuurlijk de top van het leger is er nog wel. Maar als we kijken naar de soldaten. Kijk naar 3 jaar geleden. Wie waren er toen soldaten en wie zijn er nu soldaten? Er zijn er maar akelig weinig soldaten van 3 jaar geleden nog over. Want die zijn gewoon omgekomen in die oorlog. En als je dan kijkt naar, ja, waar ga je dan verder met de soldaten doen? Ja, vooralsnog doen die weinig, want het is wel goed georganiseerd door die Russen, dat ze goed onder controle hebben. Maar wat ik al eerder heb gezegd, die 30 dagen wapenstilstand, die willen ze niet hebben, want dat zou wel een heel groot risico voor het Russische leger zijn. Want dan heb je wel kans dat er een opstand ontstaat, omdat die soldaten dan de tijd hebben om wat te gaan bedenken. En nu niet. Nu moeten ze iedere dag aanvallen en er moet heel veel heen en weer gesleept worden. Dat houdt ze wel bezig. Maar een wapenstilstand, dat zullen ze niet snel willen. Nou, we zien nu dat Oekraïne dus de gaten in de luchtafweer aan het gebruiken is om behoorlijk zware aanvallen te doen op onder meer de Krim. Ik denk goede zaak. En ik hoop dat ze dat de aankomende dagen blijven doen. Want ze hebben nog een ruimte van zeker een week en misschien wel 1,5 week is de window of opportunity voor Oekraïne om dus op heel veel plekken er door te komen waar ze voorheen er niet doorkwamen. En dat heeft alles te maken met natuurlijk het feit dat die parade in Moskou gaat komen. En ja, ik hoop echt dat ze die gaan verstoren. Dat hoeft niet eens te zijn om die parade te bombarderen. Maar je kan er ook nepdrones naartoe sturen die er alleen maar heen vliegen. Die puur ook niet eens een granatenvat bij zich hebben. Gewoon erheen vliegen om die Russen te trollen. Ik denk dat dat al een hele mooie zaak zou zijn. Zodat de wereld kan zien dat Rusland niet eens in staat is om zijn hoofdstad te beschermen. Ik denk dat dat een goede zaak zou zijn. Echt het bombarderen van de parade. Ja, ik moet eerlijk zeggen, dat lijkt mij geen goed idee. Het is natuurlijk wel dat je dan wat raakt. Maar is dat dan de manier? Dat denk ik niet. Ik zou dat niet doen. Maar het feit laten zien dat je in staat bent om die parade te verstoren door het luchtalarm te laten afgaan. En dan misschien wel ze zo te verstoren dat het hele tijdschema verplaatst moet worden. Ja, dat zou wel een goede zaak zijn. Daar krijg je niemand echt boos mee. Maar je krijgt wel duidelijk dat Rusland hier niet degene is die alles maar bepaalt. En dat feit, dat mag de wereld wel eens duidelijk worden. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.